De eerste verdieping wie eerst vooral een boekenarchief. Maar de boekenkosten zijn onkontskoot en er is plakmakken voor bureaus. We zijn hier in de nieuwe studieceel van Tresor. Die hebben we de oude maanden die realiseren kent. Er komen heel iets meer studenten naar Ljouwt. En er is een tekwad om studieplakken. Een koers die Tresor graag pakken woe. De eerste studenten die een plakje vonden, liek je het wel naar zin te hebben. Er is niet zoveel chaos. Je wordt niet de hele tijd afgeleid door mensen die de hele tijd heen en weer lopen. En dat heb je dus op school vooral wel. En hier niet. We hebben altijd een wetenschappelijk instituut West. En we zien hier heel iets meer wat we dan nemen de maatschappelijke relevantie. Dus hoe kunnen wij zo goed mogelijk aansluiten op wat in deze provincie nodig is. En dit is een van de uitingen daarvan. En ze ben je nog net klaar met op Frisbeurt. Je komt aan het begin van de maitijd de uitgang naar Boetenta. Dus we beginnen letterlijk naar Boetenta. En we creëren hier we nemen het maar het Steds studieterras. Dus een prachtig plak. We zetten hier studiemeubilair boetendel. Er komt een ingang hier. En zo kan mensen aansnikken fantastisch aan de voert van de oude hou en met het wetter hier aan de andere kant. Kan ze hier studeren. Maar al dat naaien budget nevens Tresor net dat ze het oude vierten. Joert is een buste van Obe Postma pleerst. En de bekende Frieske dichter uit de vorige eeuw krijgt ik genoeg omtinken.